KMO's hebben steeds meer oog voor het personeelsbeleid. Enerzijds omdat het moeilijker wordt om geschikte werknemers te vinden, maar anderzijds omdat de uitdaging om ze lang te houden groter geworden is. Onze klanten vragen vaak eerst wat kan en mag, bijvoorbeeld bij het optimaliseren van een verloningsbeleid. En gedurende de uitwerking laten we de klant beseffen dat dit ook duurzaam moet zijn, zodat mensen gemotiveerd blijven op lange termijn. En dat brede, pragmatische kader met de combinatie van harde HR voor wetgeving, payroll en personeelsadministratie en softe HR voor tevredenheid, engagement en betrokkenheid, dat biedt HR Advisory. Kleinere KMO's hebben vaak zelf geen HR-afdeling van 6 personen, maar hebben eigenlijk wel dezelfde expertise nodig. En die expertise kunnen ze via ons toch voor korte of lange duur en niet per se vol tijd binnenhalen. Voor complexere zaken kunnen wij dan steeds rekenen op onze samenwerking met onder andere de VGD-teams, Tax en HR Legal. Ook zoeken KMO's vaak een onafhankelijk adviseur die in het belang van de onderneming spreekt. Of waar personeelsadministratie en payroll te confidentieel zijn om intern te laten verwerken. Ons motto is alvast ondernemingen samen met hun mensen laten groeien. En wij geloven dat wij hierin slagen door een ruime en toch grondige blik te werpen op het personeelsbeleid en door na te denken over de impact op elk ander HR-domein.